Señor, bótanos salvación, Dios. Bota, oh Dios poderoso. Bota, oh Dios maravilloso. Aleluya. Oh Dios, Padre, toma control, Señor. Manifiesta, oh Señor, esta noche. Padre, toma control, Señor Jehová. Padre, campaña de tus manos, papá. Toca el corazón a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya, maravilloso Dios. Sí, Señor, aleluya. Bota el luz de mi caminar, mi guiador. Señor, paso bota mi Señor, bota mi fiel guardador, bota todopoderoso, mi Dios maravilloso, oh merece adoración y tu gloria y honor. Toma control, Señor Padre. Oh Dios y gloria, papá, te alabamos, Señor. Y te glorifica, oh santo nombre, aleluya. Tú le gloria, tú le honra, tapamos, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. ¿Quién vive? ¿Quién vive? A su nombre. Gloria a Dios. Esta noche, puta bom venir de Dios de campaña. Había un corazón. Camila Dios tem uma palavra para você. Mas se você tem palavra para Ebicia, tem para esta noite, aleluia. Abra o coração para Deus tem uma palavra para você esta noite, aleluia. Nós seguimos com o segundo parte com a almana Andrea Matem com a leitura. Glória a Deus. E adoramos a Deus, aleluia. Glória a Deus. Senhor. Glória a Deus. Bendición, mi hermana. Amén. ¿Quién está viva? Cristo. En su nombre. Gloria. Nos va a ir esta porción de palabra. Siempre de Timoteo. Gloria a Jesús. Gracias, Señor. Siempre de Timoteo 2, versículo 1. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Maravilloso. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mi hermana tiene. Amén. Nos tiene esa palabra de nombre de Tata y Ayú y su Santo Espíritu. Amén. Exhorto ante todo a que se hagan rogativas, oraciones, peticiones y acciones de gracia por todos los hombres, por los reyes y por todos los que están en eminencia, para que vivamos quieta y reposadamente en toda piedad y honestidad.
porque esto es bueno y agradable delante de Dios nuestro Salvador, el cual quiere que todos los hombres sean salvos y vengan al conocimiento de la verdad. Porque hay un solo Dios y un solo mediador entre Dios y los hombres, Jesucristo, hombre, el cual se dio a sí mismo en rescate por todos, de lo cual se dio testimonio a su debido tiempo. Amén. Nós estamos agradecidos, oh Deus, para a palavra na aqui, o Tata Santo, laga essa que não pode penetrar mais profundo de nosso ser, para nos saber de solamente Deus, e que nós podemos chegar a Deus por meio de Cristo Jesus. Amém. Glória a Deus. Gloria a Dios. Dios bendiga a hermana Andrea para la preciosa lectura. Nos está siguiendo con alabanza con hermana Zoraida, hermana Aida. Sigue ahora por Dios, está presente. Aleluya. Gloria a Dios. Dios bendiga a mi hermana. Gloria a Dios. Lávanos ahora y Dios su danza de alabanza. Deus Todo-Poderoso, Tata Santo, Senhor, nós queremos aguardar que Deus Todo-Poderoso de vitória, Senhor, por de barrio aqui, Senhor, traindo uma palavra, Deus Tata. Glorificamos, Senhor, que palavra que Deus Tata por traspassar, Senhor, oh Deus, ventana e porta na casa, Senhor. Por vizinhan, Senhor, por escuta e acercar para não escuta e identificar para meio de palavra aqui, Senhor. Em nome de Cristo Jesus, nós estamos livres e nós estamos rogados, Senhor. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Você vai cantar trove antica nanda holandês, minha irmã. E palavra nanda riba e projeção. Amém. Glória a Deus. Ik zal opgaan naar Gods huis met gejubel en gejuich. Ik zal komen in zijn hof met lof. Ik zal eren onze Heer die mij dagen maakt. Ik ben verrukt, want Jezus maakt mij blij. Jezus maakt mij blij, ja, Jezus maakt mij blij. Ik ben verrukt, want Jezus maakt mij blij. Jezus maakt mij blij, ja, Jezus maakt mij blij. Ik ben verrukt, want Jezus maakt mij blij. Ik zal opgaan naar Gods huis met gejubel en gejuich. Ik zal komen in zijn hof met lof.
bem. Jesus está assim contento. Glória ao Senhor. Aleluia. Maravilhoso Deus. Nós cantamos isso para missa. I have joy like the river. Alegria de meu coração à noite. Aleluia. Maneira rio de água da fora de nós. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. I have a joy like a river, joy like a river, joy like a river in my soul. I have a joy, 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 joy like a river in my soul. I have a joy like a river, joy like a river in my soul. I have a joy, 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 joy like a river in my soul. Holandês caribense, amém? Amém? Eu sou da minha bisa, ben so blij que me romana da bisa. Minha mas, ben so blij. Jesus é da mãe, ben so blij. Ben so blij. Ben so blij, ik ben zo blij, ik ben zo blij, zing ik sorry, halleluja, amen, oh, ben zo blij, Jezus redde mij, ik ben zo blij.
viva. Amén. Gloria a Dios. Eugierna, por pasar. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Jesús. Amén. Aleluya. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Glory to God. Glory to God. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Glory to God. Glory to God. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Glory to God. Glory to God. Let's keep on praising till the power has come down. Coming down. For the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. It's coming down. For the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. It's coming down. It's coming down. For the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to praise, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Glory to God. Glory to God. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Let's keep on praising till the power has come down. Glory to God. Glory to God. Let's keep on praising till the power has come down. It's coming down, down, down. It's coming down. For the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. It's coming down, down, down. It's coming down. For the glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. It's coming down, down. It's coming down. For the glory of the Lord is coming down. Let the saints begin to pray, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. Let the saints begin to pray, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. Let the saints begin to pray, and the Lord will have His way. For the glory of the Lord is coming down. Aleluya. Señor, y su gloria lo descendemos. Se cantica de visa, the glory of the God is coming down. Aleluya. Y nos está llamando y orando para la gloria de Dios descender aquí en el barrio, aquí. Dijato, amén. Gloria a Dios. Republic, gloria a Dios. Amén. Dios bendiga mi hermana. Gloria Señor, aleluya. Maravilloso Dios. Alabamos Dios, mi hermano. Gloria al Señor. Jullie worden allemaal uitgenodigd om te komen luisteren naar het woord van God. Halleluja. Gloria a Dios.
Gloria a Dios. Gloria a Jesús. ¿Quién vive? A su nombre. ¿Cuánto está contento esta noche? Ahora abrir el corazón. Dios tiene palabra para vos. Mi hermano pastor, Dios bendiga. Abrir el corazón. Sigue adora por Dios. No queda quieto. Su presencia está aquí, nana. Su gloria está aquí. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Maravilloso vota Señor. Vota precioso mi Dios. Vota digno Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Precioso Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. God zegen mijn broeders en zusters. Dios bendiga a mi hermana. Wie leeft Que está viva. aan zijn naam. Na su nombre. Blijf de Heer prijzen, mensen. Sigue alabar Señor, hermano. God is overal aanwezig. Dios te tur camina. Waar 2 of meer bijeenkomen in zijn naam. Camina tem 2 of 3 está bem junto en su nombre. Daar is hij aanwezig. En name te presente. Laten we onze Bijbel vandaag openen. Láganos abrir nos Bijbel a ver. In Romeinen hoofdstuk 1. De Romano ng capítulo 1. Romeinen hoofdstuk 1. Romano ng capítulo 1. Terwijl je aan het zoeken bent, Y mientras vos estabais buscando, kan je zeggen, o por visa, gloria aan Jezus. gloria a Jesús. Ik prijs u, Heer Jezus. Mita alababo Jesús. U bent de almachtige God. Amo de Dios U Todopoderoso. bent hier aanwezig. Vos aquí nan presente. Romeinen 1, vers 16. Romano ng 1, versículo 16. Romeinen 1, vers 16. Romano ng 1, 16. Het woord van God wordt gelezen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En palabra de Dios estaba realizada en nombre de Tata, Hijo y su Espíritu Santo. Voor dit evangelie schaam ik mij niet, want het is Gods reddende kracht voor allen die geloven. Voor Joden in de eerste plaats, maar ook voor andere volken. Pa sobra mí no te vergüenza de evangelio, pa sobra esa te poder de Dios, pa salvación, pa turco ta quiere, pa el judío promé y también pa el griego. Laten we bidden. Láganos hacia oración. Bangula numan, aleluya. Banguni kumi, ora no Deus, aleluya. Deus Todo-Poderoso, Tata Santo, nós te alabamos, glorificamos mesmo, en especial, Jehová de la gloria. Mira, Dios de la gloria, nos va a escuchar por palabra, aleluya. Hoy por palabra, por fluir en nos pida, aleluya. Por tocar nos pida, aleluya. Cada vizinha, aleluya. Y por tocar en el corazón, aleluya. Dios Todo-Poderoso, usarnos pastor, Jehová de la gloria. Hoy palabra que Dios trata, está saliendo fuerte, Jehová de la gloria. Es inmensamente Dios trata. Nos arrogamos, llamando por tanto, Jesús de Nazaret, aleluya. Le liberta, aleluya. Trata, Dios mío, cambia, Dios trata, aleluya. Oh Señor de la gloria, donde fuerza, Jehová de la gloria, muita graça bem, Senhor de Senhor, aleluia, muita graça, Jehová de la gloria, assim vou obra, Jehová de la gloria, dele lugar que Deus trata, em barrio público, Deus mío, o tocar, Deus mío, libra, Deus trata, liberta, Deus mío, o grande Deus Todo-Poderoso, assim vou obra, que cadeira não Deus trata, baixamos a lama, de nome de Jesus, aleluia, muita graça, Jehová de la gloria, grande Senhor Jesus, aleluia, passo botar os pastores, Jehová de la gloria, e daí PVC, Jehová de la gloria, e da baixo Deus Todo-Poderoso, o desunco da hiena, Deus trata, o desunco da ocean, aleluia, o por papia, aleluia, para tocar na vida, aleluia, Deus Todo-Poderoso, nós só guardamos, nós estamos no tanque, de nome de Jesus, aleluia, de nome de Jesus, amém e amém. Mijn broers en zussen kunnen plaatsnemen. Mi romano por cinta. Vanavond ga ik prediken onder de titel: Hoy noche mi tabay predica bajo el título Ik schaam me niet voor het evangelie. Mi no te vergüenza de evangelio. Ik schaam me niet voor het Mi evangelie. no te vergüenza de evangelio. In Romeinen 1, vers 13. Den Romano ng 1:3. Romeinen is een boek geschreven door apostel Paulus, Buki di Romano ng un book escribidor di apostol Pablo. gericht aan de Romeinen. Dirigine Romano ng. En in vers 13 zegt het woord van God: Y den versículo 13 palabra tabisa. U moest eens weten, broeders en zusters, hoe vaak ik me heb voorgenomen naar u toe te komen, om net als bij de andere volken ook bij u vruchtbaar werk te doen. Maar ik was tot nu toe steeds verhinderd. Y mi no que paposo queda sin sa romanan, ku
hopi biyaha mi tabat in plan di pinser kaboso, ma mi awardos troba te awar. Pamiporting algum fruta may di poso tambe. God zegt tegen de christenen die in Rome wonen, Dios tapisa Christianen ko tabiba na Roma, Pablo, dat hij graag naar hun wil toekomen. Kung Pablo ting deseo pa ba isir ka nang. En elke keer heeft hij plannen gemaakt om hun te bezoeken. I kada biala tra plan pa pishitanang. Maar steeds was hij verhinderd. Pero kada biala tabating algo to stroba. En waarom wou Paulus hun bezoeken? I di kong Pablo kera pishitanang. Hij wou hun het evangelie verkondigen. E kera anuncianan e evangelio. En hij zegt zoals hij ook aan andere volken het evangelie heeft verkondigd. Eta pisa meskosku ela hiba evangelio aki me meje otro pagano nang. Andere niet-Joodse gelovigen. Otro nang ku nota creyente nang judío. Want iedereen moet het woord van God horen. Also tur gente me se escucha e palabra de Dios. En dan kan men een keuze maken. Y e ora ebo po hasi un escojo. God dwingt niemand om hem te accepteren. Dios no te obliga a ningún gente para recibir. God heeft een machtige werk gedaan aan het kruis. Dios hace un trabajo poderoso na cruz. Hij heeft redding gebracht naar deze wereld. Él ofrece salvación en el mundo aquí. Maar hij dwingt niemand. Pero él no te obliga a ningún Hij is gente. een machtige God. Este un Dios poderoso. Door alleen een woord uit te spreken, Door die simplemente pronunciar una palabra. kan hij jouw leven beëindigen nu. Es por terminar tu vida ahora aquí. Maar hij is een liefdevolle God. Pero es un Dios lleno de amor. Hij geeft ons tijd. Esta dona nos tempo. En hier zegt Paulus, Y aquí nan Pablo da visa. ik wil naar jullie toe komen. Mi que bin cerca boso. Om ook jullie het evangelie verkondigen. Pa anunciar evangelio na voz nan Zoals ook tambi. bij andere volken is verkondigd. Mis cosas que la guardo anunciar na otro pueblo nan. Maar Paulus was verhinderd. Pero cada vez Pablo estaba da guardo stroba. In vers 14 zegt het woord van God. Na versículo 4, palabra de Dios da visa. Ik sta ten dienste van alle volken. Mita devedor de tu pueblo. Ik sta ten dienste van alle volken. Mita servidor de tu pueblo. Mita disponível para servir tu pueblo. Hier zegt Paulus Aquí nan Pablo da dat hij visa. ten dienste staat van alle volken. Ku ete para servir tu pueblo. Het is hetzelfde gevoel dat in het hart van God is. Ese es mesmo sentir que estaba de corazón de Dios. Want God heeft Jezus gestuurd om alle volken te redden. Pasó Dios manda a Jesús para salvar tu pueblo. En hier zegt Paulus Y aquí nan Pablo da van visa. beschaafde en niet beschaafde. Van beschaafde en niet beschaafde. Pagano nan y judío nan. Geletterde en niet geletterde. Están sabinan como están no sabí. Het kan niet schelen wat je positie is. No te importaba posición. Het kan niet schelen of je wel scholing hebt, ja of nee. No te importa si vos guardo educado of no. Het kan niet schelen of je beschaafd bent of niet. No te importa si vos te sabía of no. Maar iedereen heeft Jezus nodig. Pero tu gente mister de Jesús. Iedereen heeft God nodig. Tu gente mister de Dios. Het woord van God is voor iedereen. Palabra de Dios está para tu gente. Daarom zijn we ook deze 2 dagen in deze buurt. Tapos nos está en el barrio aquí e 2 días Want na. de buurt van de Republiek heeft ook het woord van God nodig. Pase barrio de Republic también de mister de palabra de Dios. Hoeveel kunnen de Heer prijzen? ¿Cuánto tú alabas Señor? En in vers 15 zegt het woord van God. Y en versículo 5 es palabra de Dios te En avisa. daarom is het mijn wens het evangelie ook aan u in Rome te verkondigen. Pensei de mi parte, me está ansioso para predicar evangelio na vosso también que está na Roma. Hij had een wens in zijn hart Esta tiene un deseo en su corazón om het evangelie in Rome te prediken. para predicar evangelio na Roma. En dat moet ook een verlangen in ons hart zijn. Y ese también es cierto un deseo de nuestro corazón. Wij die opnieuw geboren zijn. Nos que nace de nuevo. Wij die christenen zijn. Nos que está cristiano. In ons hart moet een liefde groeien De en nuestro corazón este crece un amor voor de mensheid. para el ser Voor humano. degenen die het woord nog niet hebben gehoord. Para estar que ainda no escucha Voor palabra. degenen die nog niet op bekering zijn gekomen. Para estar que ainda no arrepentir. Daarom is onze wens vanavond Tapos nos deseo de noche om ook in deze buurt het evangelie te verkondigen. para tres evangelio de barrio aquí también. En de republiek moet het woord van God horen. Republic me se escucha palabra de Dios. De republiek moet het woord van God ontvangen. Republic me se recibe palabra de Dios. Deze buurt is bekend voor zijn inwoners. El barrio aquí está conocido para sus habitantes. Als je zegt republiek, Ahora vos piensas Republic. meteen denk je aan Mesora vos pensar arriba. een goede buurt.
na buong baryo. Mensen met geld. Hindi ko plaka. Of niet, broeders en zusters? Of na Romana. Ongelovigen. Hindi nang incredulo. Als je denkt aan de republiek, Ora ba pensa ni ba republik? dan denk je soms aan atheïsten. O ta pensa quizás ni ba ateo nang? Amen, broeders en zusters. Amen, mi Romana. Er zijn mensen die een goed bestaan hebben. Ta hindi nang kut yung buong bida. Er zijn mensen die geen honger lijden. Ta hindi nang kuno ta pasa hamber. Er zijn mensen die niet makkelijk tot bekeren komen, Ta hindi nang kuno ta fácil na arrependimento. want zij denken dat ze God niet nodig hebben. O so nang ta pensa kung ano mister di Dios. Want ik heb geld. O so mi ti plaka. Ik heb veel geld. Iti hopi sen. Met mijn geld Kumiseng, kan ik doen wat ik wil. mi po hasil lo que mi que. Kan ik kopen wat ik Mi wil. po compra lo que mi que. Hoe wil ik het in Jezus prijzen? Cuánto palabra al Señor. Ik heb een groot huis. Mi ti un cas grande. Ik woon geriefelijk. Mi ta viva bom. Ik heb een dure luxe auto. Mi ti un auto lujoso Ik e heb caro. ik heb een Ferrari. Mi ti un Ferrari. Ik heb een Mi ti Lamborghini. un Lamborghini. Ik heb een Bugatti. Mi ti un Bugatti. En ik heb een Kia. Mi ti un Kia. Halleluja, prijs de naam van Jezus. Alaba el nombre del Señor. Hoe wil ik het in Jezus prijzen? Cuánto palabra el nombre del Señor. Alles wat ze willen kunnen ze Por kopen. lo que no quieren po comprar. Ik heb een jacht. Mi ti un yate. En tot zekere hoogte Y tiene cierta altura. kunnen ze ook gezondheid kopen. Não po compra salud também. Jij moet voor de tweede opinie veel doen om uitgezonden te worden. Abo tem quase hobby para por guardo mandar para de dos opinião médico. Maar zij kunnen dat zo betalen. Pero não para pagar fácil. Ik heb geld. Me tem 100. Ik heb alles. Me tem turcos. Waarom zou je tot God Para komen? que come nesse bense a Deus? Ik heb alles kopen wat ik Me wil. po compra turcos como que? Al mijn verlangens kan ik vervullen door mijn geld. Me po sacia turmi deseo não come 100. Maar vanavond zeggen wij tegen deze buurt. Pero a noite nós está bense vario Je kan aqui. geld hebben, maar je kan geen geluk kopen. Por por tem placa, pero não po compra Je felicidade. kan geld hebben, maar je kan geen gezondheid kopen. Por por tem 100, pero não po compra salud. Je kan geld hebben, maar je kan de hemel niet kopen. Por por tem placa, pero não po compra gelo. Je kan geld hebben, Por por tem placa, maar je kan God niet kopen. pero não po compra Deus. Geld is niet alles. Placa nota turcos. Geld brengt je niet naar de hemel. Sem nota ibabo gelo. De enige die je naar de hemel brengt, É único que tem ibabo gelo. is de enige geboren zoon van God. É único, unigênito Hijo de Deus. De Heer Jezus. É Senhor Jesucristo. Die wij eens in het verleden hebben geaccepteerd in ons hart. Com tempo de passado nós recebemos em nosso coração. Mensen, als we eenzelfde activiteit organiseren, Romanang hasta ahora nós organizamos atividade. als wij eenzelfde activiteit organiseren, Se nós organizamos atividade igual, en buiten het koninkrijk der Nederlanden, para fora do reino de holandês, maar het koninkrijk der Nederlanden, het koninkrijk o reino holandês heeft voorspoed. tem abundância. Sim. Amen. É um país rico. Heeft voorspoed. É rico. Levensstandaard is hartstikke hoog. É standaarde de vida da hopi alto. En wij klagen. E nós tá queia. Maar als je ons vergelijkt met andere landen, Pero se vou comparar-nos com outro país, dan, staan we heel goed. nós tá bom para. We hebben toegang. Nós tem entrada, Toegang nós tem tot eten. nós tem acesso na Tot comida, na We sem. hoeven geen honger te lijden. Nós só temos que passar hambre. Daarom in het koninkrijk, Tá pensei den reino, deze koninkrijk, den reino aqui. zie je dat de mensen God niet naastig zoeken. Bueno, tá mira en anda busca Deus com diligência. Amen, broers en zusters. Maar als je deze activiteit organiseert in een arm land, Pero ora para organizar atividade que de um país of pobre, een land in oorlog, ou país que tá em guerra, dan zie je een andere opkomst. e ora para mirar outro público tá apresentar. Dan zie je dat mensen dorst hebben naar het woord van God. E ora para mirar en anda sede a palavra de Deus. Dan zie je een andere attitude, Ora halleluja. para mirar outra atitude. In die landen, halleluja. En het país também, Maar degene die aan je rechterhand zit, je niet kan helpen. caminha é suco de sentar na bomba andrechi no poio dabo. Wanneer degene die aan je linkerhand zit, ook 1 keer per dag heeft gegeten. Caminha é suco sentar na bomba robes também come vez per dia só. Dus je weet dat je ogen niet kan plaatsen op mensen. Dus o saco bo no po pone bo mirada riba gente. Mijn omgeving kan me niet helpen. Min que sindario no poio dami. Mijn overheid kan me niet helpen. Gobierno no poio dami. In die landen, halleluja. En het país também, Waar je rechterhand niet kan helpen. caminha bomba andrechi no poio dabo. Waar je linkerhand niet kan helpen. Caminha bomba robes
esto po ayudabo. Heffen de mensen hun hoofd omhoog. En nanta alza la mirada. En zoeken Jezus. Y nanta busca Zoeken Jesús. voor een wonder. Nanta busca un milagre. Hij alleen kan mij deze situatie redden. É só por sacar me foi de Hij situação. kan mij alleen deze situatie... Prijs de naam van Jezus. Alaba em nome do Senhor. Halleluja. Hij alleen kan mijn nood sussen. Halleluja. É só por saciar minha necessidade. Amen, broeders en zusters. En men zoekt een wonder. E gente tá busca milagre. Maar de rijke zegt, Pero é rico da bisa. wat voor wonder heb ik nodig? Tá que milagre me timeste. Ik heb alles wat ik wil. Me tintur lo que me timeste. Velen begrijpen mij vanavond. Quanto da compreender minha noite. Prijs de naam van Jezus. Alaba em nome de Jesus. Prijs de naam van Jezus. Alaba em nome de Maar Jesus. wij vanavond, halleluja, Pero nós, a noite, erkennen vanavond, nós está reconhecer a noite. ondanks wij te eten hebben, Apesar que nós temos de comer. ondanks wij een huis hebben, Apesar que nós temos casa. ondanks wij een auto hebben, Apesar que nós temos auto. ondanks wij geen honger lijden, Apesar que nós não passamos hambre. hebben we God nodig. Nós temos mistério de Deus. Ik herken dat ik Jezus nodig heb. Me te reconhecer como de mistério de Jesus. Ik herken dat ik op Jezus steun. Me te reconhecer como da stance de Jesus. Ik herken dat Jezus mijn leven is. Me te reconhecer que Jesus da minha vida. Ik beleid vanavond Me te confessar a noite. dat ik niet wil leven zonder Jezus. Como não que viva sem Jesus. Jezus is mijn adem. Jesus da minha roceia. Jezus is mijn leven. Jesus da minha vida. Jezus is mijn alles. Jesus da minha turcos. En ik schaam me vanavond niet om dit te zeggen. E não Halleluja. tem vergüenza de pensar que a noite. Prijs de naam van de Heer. Alaba em Halleluja. nome do Senhor. Mijn God leeft. E Halleluja. Deus está vivo. Mijn God vult mij. Mi Deus está llenando. Die leefde die ik had voordat ik tot bekering ben gekomen. É baixinho me tem prometo como na arrependimento. Toen ik Jezus aannam in mijn hart, Ora me aceitar Jesus de meu coração. heeft hij die leegte gevuld. Ela llena baixinho. Heeft hij een reden aan mij gegeven om nog te leven. Ela dá um motivo para viva. Heeft hij richting gegeven aan mijn Ela leven. dá uma direção na minha vida. Ik weet nu dat mijn toekomst verzekerd is. Agora que me saco, meu futuro está seguro. Hoe willen we dan prijzen vanavond? Quanto para a Senhora a noite? Wanneer je niks hebt, broeders en Ora zusters, não tem nada, meu irmão. het dwingt je God te zoeken voor een wonder. É se obrigado para buscar Deus por milagre. Het dwingt je É obrigado om God te zoeken. para buscar Om bij Deus. God te kloppen. Para dizer que Deus. Maar de rijke Pero é rico. hoeft niet naar rechts te kijken voor hulp. Não tem mistério de wag na sua mandrete para Want ajudança. hij heeft voldoende. Mas é insuficiente. Hij hoeft niet naar links te kijken om hulp. E não tem mistério de wag na sua marobes para ajudança. Want hij heeft voldoende. Mas é insuficiente. Hij vindt dit als geluid overlast. Esta é coisa que maneira bochincha. En wij zien dit als kracht van God. E nós também isso aqui como poder de Deus. Want God is vanavond aanwezig in deze plaats. Mas o Halleluja. Deus está presente no lugar aqui. Hij is hier aanwezig om te redden. E está aqui na presente para Hij is hier salvar. aanwezig om te bevrijden. E está aqui na presente para liberar. Hij is aanwezig om te genezen. Está presente para sanar. Prijs de naam van de Heer. Alaba em nome do Senhor. Prijs de naam van de Heer. Alaba em nome do Senhor. Daarom zie je mensen, Pensei botar mira. wanneer mensen die denken dat ze God niet nodig hebben, Ora a gente pensa que não mistério de Deus. en in de problemen geraken, E não cai em problema. en ondanks dat je geld hebt, Apesar que botem problema. Apesar que botem sem. komen problemen op je pad. Hè? Problema está vindo de boca caminho. En soms ziet ze geen uitweg meer. E Timbiana não está mira salida. En omdat ze niet geloven dat er een leven is na dit leven, A dor que não está quer de vida, depois de vida aqui. plegen ze zelfmoord. Não está cometer suicídio. En ze weten niet. E não sabe. En we willen dit vanavond aan deze buurt vertellen. E nós que conta é barrio aqui à noite. Ze weten niet Não sabe. dat er leven bestaat na dit leven. O tem vida que existe depois de vida aqui. Er is leven na dit Tem leven. vida depois de vida aqui. Als je dit gelooft, zegt amen vanavond. Se você Halleluja. quer saber que isso é noite. Er is leven na dit leven. Tem vida depois de vida aqui. Wanneer wij geen uitweg meer zien. Ora banda mira nenhum salida. Wanneer wij geen uitweg meer zien. Ora nós não mira nenhum salida. Wij weten Nós sabe. waar naartoe te gaan. Onde nós vamos vai. Wij hebben Nós tem.
levende God. Un Dios vivo. Wij hebben Nós een temos God die met mij kan luisteren. um escuta-nos. Een God die wonderen doet. Os Deus que dá Dat is milagres. onze Heere Jezus Christus. Aceita nosso Senhor Jesucristo. De enige geboren Zoon van de Almachtige God. É unigênito Hijo de Dios Todopoderoso. Prijs de naam van de Heer. Alaba em nome do Senhor. Praise the name of the Aleluia. Lord. Aleluia. Alaba em nome do Senhor. Alabanza al Señor. En de realiteit van het koninkrijk A realidade e reino staat in de weg está para den caminho voor velen om Jezus aan te nemen in hun harten. para hope para aceitar Jesus dentro do coração. Zij denken dat ze meer kracht hebben dan anderen. Nada pensa que não tem mais poder que o outro não. Halleluja. Het was niet altijd zo, mensen. Não está sempre estava assim, romana. In het verleden, No passado, opwekking is begonnen in Europa. avivamento a começar dentro da Europa. Er was een grote noodzaak in Europa. Tá tinha uma necessidade grande dentro da Europa. Er was honger. Mensen leden honger in Europa. Tava tem hamber, gente não tava sofrendo de hamber dentro da Europa. Ook in Nederland Dentro Holanda também. had men veel behoefte. Gente tava tem hope e necessidade. Leed men honger. Não tava passando hamber. En daarom moesten ze zuinig zijn met datgene wat ze hadden. Tá pensei não mestera crime chico, lo qual anda tem. Daarom zie je dat de Europese Nederlander zo zuinig is. Tá pensei bota mira que o holandês europeu tá hope e pichiri. Want ze hadden niks. Só não tá tem nada. Engeland had niks. Inglaterra não tá tem nada. God heeft John Wesley geroepen Deus a chama John Wesley om het woord in Engeland te para prediken. predicar a palavra na Inglaterra. En hij predikte het woord van God. E ela predica a palavra de En Deus. omdat de Engelsen in die tijd E passou para o inglês naquele tempo aí. hun rechterhand kon hun niet helpen, Passou na mandrechi não por ajuda não. hun linkerhand kon hun niet Não helpen. marobes não por ajuda não. Iedereen gaven zichzelf toe aan God. Tur gente estava a entregar a mesa a Deus. Ze hieven, helpen, hieven, hieven hun hoofd omhoog. Não estava a alça na pista arriba. Om een wonder van God te vragen en te verzoeken. Para pedir milagre de Deus. En John Wesley zegt E John Wesley te conta dat de mensen tot bekering kwamen. que a gente não estava a vir arrependimento. Honderden. Shen e Shen não. Er waren kerken met 1000 leden. Estava tem igreja não com miles de crentes não. Een grote opwekking. Estava tem avivamento grande. Maar gedurende de tijd dat de jaren voorbij gingen, Pero según años andaba também passando, John Wesley zag John Wesley Amira, dat de kerken begonnen te halveren in lidmaatschap. que a membresia de igreja andava virando na metade. En hij ging de broeders en zusters bezoeken. E ela vai visitar a Romana. Maar hij kon dat niet begrijpen. Você não pode compreender coisas. Want God heeft die mensen geholpen. Pastor Deus ajuda ele na então. Ze waren zeer arm. Não estava da roupa e pobre. Hadden weinig te Não eten. estava de pouco de En comer. ze schreeuwden tot God. E não estava da grita na En Deus. God heeft Engeland bezocht. E Deus a visita a En Inglaterra. God heeft Nederland bezocht. E Deus a visita a Holanda. Spanje en al die landen. Espanha e todo o país tem. En plotseling, toen er voorspoed kwam. E de repente, ora havia abundância. Want als je Jezus aanneemt in je hart, E para aceitar Cristo dentro do coração. hij zal voor zijn kinderen zorgen. Eta soro pasuyona. Hij zal deuren openen. Ele abre porta da. Hij zal je zegenen. Ele bendicionavo. En toen de zegen kwam op Engeland, E ora bendição a vir para Inglaterra. de kerken, de lidmaatschap van de kerk ging naar beneden. E membresia de igreja na Barra. En toen John Wesley deze broeders ging bezoeken, E ora John Wesley vai visitar Romana aqui. wat gaven ze als argument Kiko estava dando argumento om niet tot het huis van God te komen? para não vir em casa de Deus. John Wesley, John Wesley. God heeft me zo gezegend. Deus abendicionou-me assim Ik tanto. heb nu 2, 3 banen. Agora que me tem 2, 3 trabalhos. Ik heb geen tijd om naar de kerk te gaan. Me não tem tempo para ir à igreja. Voorspoed is gekomen tot ons huis. Abundância chega na nossa We casa. kunnen allemaal werken. Nós turbo trabalhar. En zo is Europa voorspoedig E geworden. assim na Europa habira rico En ze hebben vergeten e na lubida de bron
E fuente. dat hun daar naartoe heeft gebracht. Kwahiba ng inana. Het was God. Dapat ang Diyos. Ze hadden geen toekomst. Nana dapat yung Ze futuro. hadden geen hoop. Nana dapat yung Maar esperanza. God in zijn genade Pero Diyos na su misericordia. heeft Europa bezocht met zijn kracht, At visita Europa con su poder. met zijn salving, Con su unción. met zijn heilige Con geest. su Espíritu Santo. En Europa werd voorspoedig. Y Europa abira rico. En nu zeggen ze, Y ahora nang tapisa. we hebben God niet nodig. Nos no mester di Dios. Maar iedereen heeft God nodig. Pero tu gente mester di Dios. Iedereen heeft God nodig. Tu gente mester di Dios. Hoeveel hebben God nodig? ¿Cuánto te mester di Dios? In vers 16 zegt het woord van God. De versículo 16, a palavra de Dios avisa. Voor dit evangelie schaam ik mij niet. Pa sobra mi no tin vergüenza di evangelio. Ik schaam mij niet voor dit Mi evangelie. no tin vergüenza di evangelio qui. Hoeveel schamen zich niet voor het evangelie van Jezus? Quanto no tin vergüenza di evangelio di Cristo. Ik schaam me niet om een christen te noemen. A mi no tin vergüenza di chiamami mes cristiano. Ik schaam me niet om me te identificeren met Jezus Christus. A mi no tin vergüenza di identificarmi mes con Jesucristo. Ik ben gelovig. Mi ta Ik creyente. ben op mijn kerk gekomen. Mi appena arrepentimiento. Ik dien God. Mi ta sirvi Dios. Ik ben een discipel van Mi tu Jezus. discípulo di Jesús. Kan je dat ook zeggen vanavond? Potame po pise se io noche. Ik schaam me niet voor Mi Jezus. no tin vergüenza di Ik schaam me Jesucristo. niet om kind van God te noemen. Mi no tin vergüenza di chiamami mes un yu di Dios. Waarom? Di com? Zegt Paulus Pablo t'avisa. in vers 16. De versículo 16. Want het is Gods reddende kracht voor allen die geloven. Pa sobra esaki de poder de Dios pa salvación pa turco taquere. Het evangelie E evangelio is de kracht van God ta e poder de Dios om de mensheid te redden. pa salve ser humano. Het evangelie E evangelio is geen religie. no tu religión. Het evangelie E evangelio is levend. ta vida. Het evangelie E is een evangelio andere manier van leven. ta otra manera de Met viva. de kracht van God. Que poder de Dios. Het is de reddende kracht van God. Ta e poder salvador de Dios. Want alleen de kracht van God Paso solamente poder de Dios kan ons veranderen. por cambianos, Kan ons bevrijden. por libranos, Kan ons een nieuw mens por maken. hacernos un persona Hoeveel novo. geloven dat? ¿Cuánto te quieres aquí? Hoeveel kan dat getuigen? ¿Cuánto para testificar de Ik aquí? kan getuigen wat Jezus in mijn leven heeft gedaan. A mí para testificar de lo que Jesús hace de mi En vida. ik weet dat jullie allemaal kunnen getuigen. Y me está seguro que vosotros para testificar Wat Jezus in jullie leven heeft gedaan. lo que Jesús hace de vuestra vida. Sommigen worden alcoholisten. Algunos estaban alcohólicos, Sommigen worden drugsverslaafden. algunos estaban adictos a droga. Zoveel dingen waarin wij zaten in deze wereld. Tanto cosas que no estaban dentro en el mundo aquí. Maar toen het evangelie werd verkondigd tot ons Pero leven. ahora el evangelio va anunciando en nos vida. Toen het licht van het evangelie scheen tot ons leven. Ahora luz y evangelio resplandecer en nos vida. Heeft God geloof in ons geplaatst. Dios pone fe de nos corazón. Geloof om Jezus aan te nemen. Fe para recibir Jesús. En toen ze ons dat hebben aangeboden, Y ahora van a ofrecernos esa aquí. hebben we dit aangenomen met open armen. Nos Halleluja. a aceptar esa aquí con brazos en abrir. Dat woord van God zegt Es palabra de Dios te dat avisa. deze reddende kracht El poder salvador aquí is alleen está solamente voor degenen die geloven. para estar que te quiere. Je moet geloven. Botico Je quiere. kan het niet kopen. Vos no puedes Je comprar. kan een dure huis Vos kopen. comprar un Je kan cascaro. een dure auto Vos kopen. comprar un auto Je kan caro. een jacht Vos kopen. comprar un yate. Maar je kan de redder niet Pero kopen. vos no puedes comprar salvación. Je moet geloven. Porque se quiere. Je moet geloven Botico dat quiere. Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Jesús te camino de verdad y vida. Je moet geloven Botico dat er alleen quiere. maar één bemiddelaar is tussen God en de mensheid. Solamente un mediador entre Dios y gente. Hoeveel kunnen u God prijzen? Halleluja. ¿Cuánto alaba a Dios? En Paulus zegt, ik schaam mij niet. Y Pablo te pisa, mi no te Ik vergüenza. schaam mij niet voor dit Mi evangelie. no te vergüenza de Ik evangelio. schaam mij niet om vanavond hier te staan Mi no te vergüenza de te parar aquí na en noche. te zeggen Y pisa. dat ik 100% steun op Jezus. Que 100% mi te depende de Jesús. Ik steun op zijn wijsheid. Mi te depende de su Ik sabiduría. steun op zijn kracht. Mi te depende de su fuerza. Zonder hem kan ik niet leven. Sin Jemi no puedo viva. Zonder hem wil ik niet leven. Sin Jemi no que viva. Hij is mijn houvast. Esta mi sostén. Hij is mijn
alles. Esta mi turcos. Het is niet mijn werk, halleluja. Nota mi trabajo. Het is niet mijn salaris. Nota mi Het salario. is God, halleluja. De Dios. Hij is het die mij vasthoudt. Este sungo te sostenemos. Prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. Alaba el nombre del Señor. Halleluja. Hij zegt in vers 16, Esta halleluja. pisa en versículo 16. Dat hij niet schaamt voor het evangelie. Que no te vergüenza de evangelio. Maar het is Gods reddende kracht. Pues este poder salvador de Dios. Voor allen die geloven. Patur te quiere. Hoeveel geloven vanavond? Cuánto te quiere de noche. Voor Joden in de eerste plaats. Te judío en primer lugar. Maar ook voor andere volken. Pero también para otro nación. Voor Joden in de eerste plaats. Para judío en primer lugar. Maar ook voor de buurt van de republiek. Pero Halleluja. también para barrio de República. Het woord van God is ook voor deze buurt. La palabra de Dios está para barrio aquí Het también. is voor iedereen. Esta paturiende. Alleen één ding moet je doen. Solamente un cosmo me este Je hace. moet geloven. Lo que quiere. Je moet geloven. Lo que Je moet quiere. geloven dat er een God bestaat. Lo que quiere que Dios está existindo. Een God die hemel en aarde heeft gemaakt. Un Dios que trae cielo en Je tierra. moet geloven Lo que quiere. dat God al zo lief de wereld heeft gehad. Que Dios estima mundo así tanto. Dat hij zijn enige geboren zoon Jezus Christus heeft gestuurd. Que Él manda su unigénito Om aan Jesucristo. het kruis te sterven. Para morir en cruz. Voor uw zonde Para vos en picana. voor mijn Y zonde. para mí picana. Als je alleen dat kan geloven vanavond. Si vos podés querer se hizo de Dan noche. is redding van jou. Es hora de salvación te digo. Dan is redding voor u. Es hora de salvación te Je digo. moet geloven. Vos tenés que Je querer. moet erkennen Vos tenés que reconocer dat Jezus is Heer. que Jesús es Señor. Prijs de naam van de Heer. vanavond. Alaba el nombre del Señor de noche. In de eerste plaats voor de Joden. Na primer lugar para judío, Want redding komt van de Joden. para su salvación también de judío, Maar ook voor andere volken. pero también para otro pueblo. En wij zijn ook die andere Y volken. nos también de día otro pueblo. Wij vallen daaronder. Nos está cayendo. En wij hebben van de gelegenheid gebruik gemaakt. Y nos aprovechar de oportunidad. En we hebben Jezus aangenomen in ons hart. Y nos acepta Cristo de nuestro corazón. 31 jaar geleden 31 años pasados. heb ik ja gezegd. Mi avisa así. Toen ze zeiden, Ahora na avisa. wie wil Jezus ¿Quién que Jesús? aannemen vanavond Acepté a noche. als een Heer en redder. Como su Señor y su Salvador. Ik heb mijn hand omhoog gestoken. Mi alza mi mano. En ik zei, ik wil. Y me avisa a mí que. Ik wil Jezus aannemen. A mí que recibí Ik Jesús. wil deze leegte vullen. Mi que llene bashi aquí. Want de feesten kunnen mijn leegte niet vullen. Paso fiesta no voy llene bashi aquí. Voorspoed kan mijn leegte niet vullen. Riqueza no voy llene bashi aquí. Een mooie auto kan mijn leegte niet Un vullen. auto bonita no voy llene bashi aquí. En ik zei ja, dat is Y me Jezus. avisa así na Jesús. En in vers 17 zegt het woord van God. Y versículo 17, palabra de Dios te avisa. In het evangelie openbaart zich dat God enkel en alleen wie geloof als rechtvaardige aanneemt. Zoals ook geschreven staat, de rechtvaardige zal leven door geloof. Pa sobre den esa aquí es justicia de Dios te queda revelar de fe pa fe. Manera da para escribir, ma en gente justo lo viva pa medio de fe. God neemt alleen degenen die geloven. Dios te recibe solamente están que te quiere. God is hier aanwezig vanavond. Y Dios está aquí en presente hoy noche. Zijn kracht is hier aanwezig. Su poder está aquí en Zijn presente. liefde is hier aanwezig. Su amor está aquí en presente. Zijn genezingskracht is hier aanwezig. Su poder sanador está presente Zijn aquí. bevrijdende kracht is hier aanwezig. Su poder libertador está presente del lugar aquí. Maar het woord van God zegt, Pero es palabra de Dios te avisa. het enige wat je moet doen, Único cosa que vos tenés que hacer, geloven. te quiere. Geloven. Quiere. Geloven in het werk aan het kruis. Quiere de obra allá en la cruz. Wat Jezus heeft gedaan aan het kruis. Riba lo cual Jesús hace allá en la cruz. Als je gelooft, Si vos te quiere, deuren zullen voor jou open gaan. es puerta no lo abre Pablo. Als je gelooft, Si vos quiere, de Heilige Geest zal komen leven in jouw leven. Espíritu Santo lo viva de movida. In vers 18 zegt het woord van God. De versículo 18, es palabra de Dios te avisa. En vanuit de hemel openbaart Gods toorn zich over al het kwaad en onrecht van hen die met hun onrechtvaardigheid, En vanuit de hemel openbaart Gods toorn zich over al het kwaad en onrecht van hen die met hun onrechtvaardigheid de waarheid geweld aan doen.
Pa sobre a fúria de Dios ta queda revelar for di cielo contra toda impiedad y justicia de gente que ta oprimir a verdad pa medio de injusticia. Al degene Tur, die het woord van God willen tegenhouden, que stroba impedir a palavra de Dios, zegt het woord van God, a palavra de Dios ta dat bisa, de toorn van God op hun rust. que a fúria de Dios ta reposar ibanang. En mensen, Y gente, het is niet makkelijk no ta fácil, om te vallen in de hand van God. pa cair de manan de Dios. We willen hem prijzen. Quanto po alaba Dios? In vers 19 zegt het woord van God. De versículo 19, a palavra de Dios ta bisa, Want wat een mens over God kan weten, is hun bekend. Omdat God kan. Is hun bekend. Omdat God het aan hen kenbaar heeft gemaakt. pa sobre lo que ta conocido cante de Dios ta manifestado nam. Pa sobre Dios hace saki conocida nam. Zijn onzichtbare eigenschappen zijn vanaf de schepping van de wereld zichtbaar in zijn werken. Zijn eeuwige kracht en de goddelijkheid zijn voor het verstand waarneembaar. Er is niets waardoor zij te verontschuldigen zijn. Pa sobre desde creación del mundo su atributo nan invisible, su poder eterno y naturaleza divino, aguardo mirar claramente, siendo comprendido de lo que aguardo trajar, así na con nothing excuse. Zo zegt het woord van God. Así na que a palavra de Dios tapisa. Niemand heeft een argument Ni un gente no tiene un om argumento God niet aan te nemen. para no aceptar Jesús. Het woord van God zegt A palavra de Dios tapisa, vanaf het begin for de dat principio, de werken van God, for de obra de Dios, de dingen die je kan zien, e costan como por mirar de natuur, en naturaleza, de zeeën, la man, wind die vanavond waait, brisa que tinha de noche, de adem die je inneemt, rocea que bota hala. moet je vertelt je Esse está dando testemunho nabo, dat er een God moet bestaan. que un Dios misterioso existir. De goddelijkheid kan je zien Bopo mira a existência de Dios, rondom je heen. rondibo. Daarom zegt het woord van God in vers 21. Tapesei a palavra de Dios tabisa en versículo 21. Want hoewel ze God kennen, hebben ze hem niet de eer en dank gebracht die hem toekomen. Pa sobra más que não estava a conhecer Deus, não a honre como Deus, nem a dar agradecimento. Hun overpeinzingen zijn volkomen zinneloos en hun onverstandig hart is verduisterd. Ma abira inútil de nan speculação in een coração bobo abira escuro. Terwijl ze beweren wijs te zijn, zijn ze dwaas. Professando de Sabina abira bobo. Het woord van God zegt, A palavra de Deus tabisa, degenen die God niet willen zoeken, estão com no que busca Deus, dan zullen ze vallen in duisternis. nalo cai de escuridão, Dan zullen ze denken dat ze wijs zijn. nalo quer que nanta saber, Dan zullen ze denken dat ze intelligent zijn. nalo quer que nanta inteligente, Zij zullen u en mij zien als zwakke mensen. nalo mira a mim abo maneira gente nan débil. Maar het woord van God zegt, Pero a palavra de Deus tabisa, terwijl ze beweren wijs te zijn, zijn ze dwaas. professando de Sabina abira bobo. En hebben ze de majesteit van de onvergankelijke God ingewisseld voor beelden van vergankelijke mensen. E a cambia a glória de Deus incorruptível para uma imagem de forma de gente corruptível. Vervolgens De para, lopende en kruipende dieren. de animal de quadrupia e bestia que Want lastra. deze mensen beweren dat God niet bestaat. Ele aqui que pretende que Deus não existir. Geloven wel in een Boeddha. Nada quer de Buda sim. Geloven wel in meditatie. Nada quer de meditação. Er is kracht in meditatie. Tem poder de En meditação. ik vraag je vanavond, E a mim dá para um trabalho à noite. van waar komt die kracht? De onde poder aí também. Ze geloven wel in Boeddha, Nada quer de Buda maar sim. niet in God. Pero nada em Deus. Ze geloven wel in de kracht van de zon, Nada quer de poder de solo. maar niet in God. Pero nada em Deus. En de Bijbel zegt, E Bíblia da ze pensa. zijn dwaas, Nada ze quer. zijn niet wijs. Não nota saber. Door Jezus niet te willen erkennen, Door de não quer reconhecer Jesus. heeft God hun gelaten in hun dwaasheid. Deus é lá ganhando na bobedade. Dat ze nu wel de natuur aanbidden. E agora aqui nada adorar a natureza. Dat de schepsel aanbidden. Nada adorar a criação. Er zijn stichtingen, mensen, Tem fundação na die Romana. opkomen voor dieren. Puta defender bestia. Ik heb een keertje op televisie gezien. Biama wak na televisão. Een grote vrachtwagen Truck grande. met varkens. E de porco.
Die werden meegenomen om geslacht te worden. Nanta ba da bezig da bay ko ng panampura bay mata na. Om een lekkere carbonade te eten. Panampura come un buon porciò. Er is een groot groep mensen die aan het protesteren. I hopi yan estaba da protestando. Met flessen water. Ku water di awa. Kwamen ze tot die vrachtwagen. Nanta da biri betruk na. En gaven de varkens water te drinken. Inanta ba da tunay porco ng awa ba bebe. Ze aanbidden de schepsel, maar niet God. Nanta adora e creación pero nano ta adora Dios. Wie heeft die varken gemaakt? King atrahe porco Mensen, als je in Nederland bent, hè, Romanang ora ba ta na Holanda no? en als een eend een ongeluk krijgt, I un pato ha yung accidente. plotseling hoor je sirene. De repente mo de sirena. Wat is gebeurd? Kika pasa. En er komt een ambulance aan. I ambulance tabing. En dan stappen ze uit. Inata sali. En gaan ze naar die eend. Inata bay si pato. Ze aanbidden de schepsel, maar niet God. Nanta adora creación pero Dios to. Ze stellen min prijs aan de schepsel, niet aan God. Nanta do na mas valor ng creación ko na Dios. Die die eend heeft gemaakt. Es un katraha pato Die die varken heeft gemaakt. Es un katraha porco Hoeveel kan de Heer prijzen? Quanto palabas Señor. En omdat ze dat doen, in vers 24 zegt het woord van God. Y pasó nanta hasia si versículo 24 je palabra Dios tabisa. Daarom heeft God hen in een lage begeerten uitgeleverd aan zedeloosheid, waarmee ze hun lichaam onteren. Pese dame Dios a entregaran na impureza. Denye pasyonan din ang corazón, panang kunang deshonra ng meskurpa. Omdat ze God niet willen aanvaarden in hun leven. Pasobra na no que acepta Dios de ng vida. Omdat ze denken dat ze wijzer zijn dan de Heer Jezus. Pasonan ta quiere nanta más sabi ko Señor Jesus. Heeft God hen overgegeven in zedeloosheid. Dios a entregaran na concupiscencia. Luister wat 25 zegt, halleluja. Escucha aquí que versículo 25 da bisa. Ze hebben de waarheid over God ingewisseld voor de leugen. Pasobra na cambia e verdad de Dios pa un mentira. Want de beelden is een beeld is een leugen. Paso una imagen ta un mentira. Boede is een leugen. Buda ta un mentira. De kracht van de zon is een leugen. E poder di solo ta un mentira. Transcendentale meditatie is een leugen. Meditación trascendental ta un mentira. God is de waarheid. Dios de verdad. God is de realiteit. Dios de realidad. God is de weg. Dios de caminda. Halleluja. Aleluya. Ze hebben de waarheid van God ingewisseld voor de leugen. Na cambio gloria de Dios pa un mentira. Luister goed. Escucha bo. Ze vereren en aanbidden het geschapene in plaats van de schepper. Nanta adora e creación en vez de adorar el creador. Die moet geprezen worden Ese- tot in eeuwigheid. Amen. Ese este guardo adorarte de eternidad. Amen. Ze aanbidden de geschapene. Nanta adora e creación. Ze vechten voor de natuur. Nanta pringa pa naturaleza. Ze vechten voor dieren. Nanta pringa pa bestia. Halleluja. Maar Aleluya. ze aanbidden niet de schepper van al die dingen. Pero nano ta alabay el creador de tu recostan Hij moet geprezen worden. este guardo adorar. Hij moet aanbeden worden. Halleluja. Este guardo alabar. Hij verdient alle lofprijzing. Merece tu gloria. Prijs de naam van Jezus. Alabase en nombre del Señor Jesús. Aleluya. Aleluya. Kijk mensen. Iwak mi romana. Omdat ze te wijs vinden, voelen. Paso nanda quiere ng mes asina sabi. Omdat ze denken dat ze zo wijs zijn. Paso nanda quiere nanda sina sabi. En dat ze daardoor Jezus kunnen aannemen. Pese na no po acepta Cristo. Kijk wat 26 zegt. Waki ko 26 tabisa. Daarom heeft God hen uitgeleverd aan onterende verlangens. Pa emotivo aki Dios sa entreganan na pasyon ng vergonzoso. De vrouwen hebben de natuurlijke omgang verruild voor de tegennatuurlijke. Pasobra ng mujer ang akambya ng funsyong natural pa lo que ta contra naturaleza. En ook de mannen hebben de natuurlijke omgang met vrouwen losgelaten en zijn in hartstocht voor elkaar ontbrand. Y de a su manera también el hombre nang abandona la función natural de la mujer y aquí de la pasión un pa otro. Mannen plegen ontucht met mannen. Hombre ku hombre ta comete acto ng indecente. Zo worden ze ervoor gestraft dat ze van God zijn afgedwaald. Y ta recibida ng mes persona e castigo mereci pa ng error. Snap je nu Pota comprende o? waarom Nederland koploper is in perversiteit?
Di kung ulan at kabesante den perversidad. Want 80% heeft gezegd, ik geloof niet in God. Paso 80% avisa nos no te quiere del Dios. En wat zegt het woord van God? Y kika palabra de Dios te Ik heb ze avisa. overgeleverd Mi a entreganan. in bepaalde begeerte. Den cierto deseo na. Want in de begeerte. Deseo ng maos. En ze willen zichzelf emancipeerd. Y nangat independizana mes. En nu stellen ze miljoenen beschikbaar. Y ahora nangat doon millones y millones. Om ook wanneer te emanciperen. Para po emancipa boneiro. Ze motiveren. Pamot asina nanta motiva. Amen. De gemeenschap van hetzelfde geslacht. Relasyon di mes un sexo. Zoals het woord van God zegt. Manera palabra de Dios te avisa. Waarom? Di kung. Waarom vinden ze dat normaal? Di kung nantayan sa akin normal. Waarom vinden ze dat? Di kung nantayan sa akin. Omdat zij de wijsheid van God Pasobra ng Amen. Sige. hebben afgewezen. Pasobra ng rechaza e sabiduría de Dios. Omdat ze God niet hebben aangenomen. Paso na no acepta Dios. Ze zeiden, ik heb God niet nodig. Na ambisa mi no mester de Dios. En God heeft ze overgegeven Y Dios a entreganan. in deze begeerte. Denge deseo ng aki. Daarom zie je Pese ibotamira. dat Europa koploper is in deze dingen. Ku Holanda ta kabesante denge kos ng aki. Europa ta kabesante En de binnen sa. Europa, Y den Europa. Nederland is koploper. Holanda ta kabesante. Want 80% is atheïst. Pasobra 80% ta ateo. 80% is dwaas. 80% ta bobo. 80% zegt ze geloven niet in God. 80% ta bisa na no ta quiere del Dios. En sinds 10-10-10, Y voor die 10-10-10, de eerste 3 wetten die zijn doorgevoerd. et tres lei nang kuna pasa prome, Euthanasie, eutanasia, mensen van hetzelfde geslacht kunnen trouwen gente nang di mesmo sexo po casa, en abortus. abortos. Want ze zijn wijs. Paso nang sabi, Maar voor God pero pa Dios, is dat zonde. ese itapika. Amen. Amen. En we maken nu geen lawaai. Y ahora aquí nos no está haciendo Omdat de conchincha. politie daar is. Paso pra police nang Gestuurd manda, in een van de buren. door die Die het visita, woord van God niet willen con horen. lo que tende e palabra Maar de ik Dios. zeg je Pero mi vanavond, tapisaba de noche, God houdt van je. Jesús te estimaba, God wil je redden. Dios que salvaba. Omdat je de politie heeft gebeld, zegt God, ik hou van je. Mas que vayamos a police, pero Dios te avisaba, me estimaba. En God zegt, ik wil in je hart komen Y wonen. Dios te avisa mi que viva de mi corazón. Alleen God kan die leegte vullen. Solamente Dios puede llenar vacío. Sluit je hart niet voor de Heer. No cierra mi corazón para Señor. De Heer klopt aan de deur van je hart. Señor, tapati na porta di mi Hij wil corazón. binnenkomen. E que drenta. Hoeveel kunnen hem prijzen? Quanto può la bene. En we gaan vanaf eindigen met deze laatste Nos versen. estaba terminando noche que último versículo aquí. In vers 28 zegt het woord van God. En versículo 28 palabra de Dios te avisa. Omdat ze het beneden hun waardigheid achten God te erkennen. Y me escojo no haya necesario más para reconocer Dios. Omdat ze het beneden hun waardigheid achten God te erkennen. Y me escojo no haya necesario para reconocer Dios. Daarom zien we het misschien ook. Beneden hun waardigheid achten God te erkennen. Nangahaya ng mes mucho alto, dapat mucho above pa nang acepta Dios. Heeft God hen overgeleverd Dios sa entreganan aan hun eigen onbetrouwbaarheid. na ng mesong desconfianza, na ng perversidad. En doen ze wat verwerpelijk is. Pahasikos ng kunota kumini. Amen, broers en zusters. Kos ng kuta di rechaza. Omdat ze God niet willen aanvaarden. Paso na no que acepta Dios. Omdat ze dachten, Paso na quiere. omdat ze denken Paso na taki pensa. dat voor hun Kupanang. een vernedering is Eta humillación. om Jezus aan te nemen. Pa-acepta Jesus. Ik heb me vernederd Niya humillami mes. om Jezus te erkennen. Pa-acepta Jesus. Pa-reconocer Jesus. En hij heeft mij veranderd. Y ela cambiami. Hij heeft mij bevrijd. Ela libertami. Hij heeft mij geluk gegeven Ela dunami felicidad. dat niemand mij kan geven. Kung yung gente no po dunami. En vanavond wil ik de buren, Y a noche mi que bisebisiana. ik wil ze uitnodigen Mi que invitamos a. om hier naartoe te komen. Papinatinan. We zullen met jou bidden vanavond. Os la oración En kubo. God zal je aanraken. Y Dios
Dios no tocaba. En je zal ervaren dat een God bestaat. Y lo voy a experienciar con Dios sí está existir. Er is leven naar dit leven. Tem vida después de vida aquí. Er is kracht en God, Tem halleluja. poder de Dios. Jezus is ook voor u gekomen op deze aarde. Dios ha venido al mundo que pa abo. Om jou te redden. Pa salvavo. Om jou te bevrijden. Pa libertavo. Ik geloof in God. A mí te quiere de Ik Dios. geloof in Jezus. A mí te quiere de Ik geloof Jesús. in zijn kracht. Y te quiere de su poder. Jezus geneest. Jesús te sana. Jezus redt. Jesús te salva. Jezus bevrijdt. Jesús te Geef liberta. hem prijs vanavond. ¿Cuánto puedo orar de noche? Prijs de naam van Jezus. Alaba el nombre de Jesús a Prijs noche. de naam van de Heer vanavond. Alaba el nombre del Señor Wij a danken u, noche. Jezus. Halleluja. God is in deze plaats vanavond. Dios está en el lugar aquí a noche. Als iemand hier aanwezig is Y si tú vienes aquí na, en je kent God niet y vos no conoces Dios, en je wil je hart openen voor God. y vos que abres tu corazón para Dios, Je wil het evangelie accepteren vanavond. vos que aceptas el evangelio a noche, Kom naar voren ven delante en we zullen voor jou bidden. y nos lo hace oración, Pablo. En dan kan je Jezus aannemen in je hart. Y luego por aceptar a Jesús en tu corazón. Is er iemand voor Jezus vanavond? Y viene para Jesús a noche. Misschien heb je je leven gegeven aan Jezus in het verleden. Por tanto, en pasado va a entregar tu vida a Jesús. Maar door omstandigheden Pero door die circunstancia, ben je teruggekeerd naar deze wereld. papá y mundo back. En je weet, Y vos weet sabe, dat dat niet de weg is. por ese no te camina. Je weet Vos sabe, dat de wereld jouw leven niet kan vullen. o el mundo no puede llenar por allí. Je weet, Vos sabe, als je zo doorgaat, y si vos sigues así, je zal verloren gaan. con lo papá y perdí. Maar vanavond Pero a noche, geeft jou, toont God jou weer zijn genade. Dios te demostramos su Dat misericordia. hij van jou houdt. Tu estimamos En hij zegt tot jou, y te pisamos. kom terug. Bim back. Kom terug in mijn armen. Bim back de mi brasa. Kom terug. Bim back. Je zal niet falen. Lobo no fracasar. Wees niet bang. No tiene miedo. De vijand heeft je verteld El enemigo avisado. dat jij Jezus niet kan dienen. Como no vos sirve Jesús. De vijand heeft je verteld, El enemigo avisado. als je hem aanneemt vanavond, Que por recibir a noche. dan zal je weer falen. Que lo va a volver a Dan fracasar. zal je weer zonde doen. Que lo va a volver a picar. Dat is een leugen. Esa es tu mentira. Kom tot God vanavond. Dice que Dios a noche. Jij die Jezus niet kent A poco no conoce Jesús. en jij die terug is gegaan naar deze wereld, Y a boca va el mundo back. kom tot God. Dice que Dios. We gaan een liedje zingen Nos te van cantando un cantica. en je mag naar voren komen. Y vamos por vigilante. Aleluia, prijs de naam van de Heer. Glorioso de santidad, llena promesa haciendo Is er iemand vanavond voor Jezus? Halleluja. Y uno que tiene para Jesús a noche. Kom naar voren. Vigilante. Kom met de broeder. Vigoruma. Kom met de zuster. Vigoruma. Kom Jezus aannemen vanavond. Acepta Jesús a noche. Misschien heb je het al aangenomen, Porque va a aceptar cava. maar je bent teruggegaan in je zonde. Pero va a ir back de bobica. In drinken, En bebimiento. in drugs, De droga. in feesten. De fiesta. Je moet terugkomen tot God. Como este bin back se a Dios. Kom, voordat het te laat is vanavond. Bin prometo da lata a noche. Dat we prijzen, kerk, dat we bidden. Iglesia la que nos hace oración y alabar. Is er iemand voor Jezus vanavond? Que viene para Jesús a noche. Kom naar voren. Bin delante. Misschien ben je vanavond in deze plaats Porque a noche vos tenés lugar en aquí. je hebt genezing nodig. Y vos tienes ter de sanidad. Kom naar voren. Bin delante. We gaan voor jou bidden. Nos
hizo pegarse de En Shonpabo. kwam sa je aanraken. Y Dios lo tocaba. En kwam sa je genezen. Y Dios lo sanaba. Is iemand van hier aanwezig Y hubo gente aquí en Cristo. dat hier deze nodig heeft? Y hubo gente que está presente con esta sanidad. Hay una persona en este lugar Is there someone que necesita that needs sanidad en esta noche. healing tonight? Dios salva, God saves. Dios sana. God heals. Y si quieres un toque de Dios en esta And noche, if you want to receive a touch of the Lord tonight, ven adelante, aleluya. come forward Y vamos a orar por usted. and we shall pray for En el you nombre de Jesús. in Jesus' name. Hay más vidas en esta noche. Y más vida de noche. Necesitas un toque de Dios sobre tu vida. Tú tienes que un toque de Dios en mi vida. Acércate al altar. Acercame al altar. Ven, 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 acércate al altar en esta ven noche. a la seca de altar hoy noche. Ven, voy a orar por usted. Ven, mi hace oración, Pablo. Dios te va a tocar. Y Dios lo tocaba. Dios te va a sanar. Y Dios lo Y sanaba. Dios te va a libertar. Y Dios lo libertaba. Padre, en el nombre de Jesús, te doy las gracias, Dios mío, por esta vida, Jehová de gloria, Señor. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Tú conoces necesidad en esta noche, Dios. Que tu poder fluya ahora en esta vida. En el nombre de Jesús. Fuego de Dios sobre esta vida ahora. Del nombre de Jesús. Del nombre de Jesús. Toca, Señor. Toca, Señor. Toca, Señor. Su mente está que te libre. Su alma que te libre. Sanidad espiritual. Sanidad física. Del nombre de Jesús. Del nombre de Jesús. Del declarar un milagro que me pide aquí. Gracias, Señor. Gracias, oh Dios. Me te adoramos gloria. Te adoramos gloria. Oh, candela descender de vida aquí, Dios mío. Oh, candela descender de vida aquí, Jehová de gloria. Sí, en presencia de Dios. Dios está tocándolo. Dios está llenándolo a la noche. Del nombre de Jesús. Gracias, Señor. Gracias, oh Dios. Da también el pueblo aquí presente, Dios mío. Mira cada vida aquí presente, Jehová. Gracias, Señor Dios mío. Mira como paz en el pueblo aquí, Jehová. Les declaramos bendición, Dios mío. Con bendición reposar en cada uno, Jehová de gloria. Oh Dios, en el nombre de Jesús. Tu cadena te cae. Mente que la libre, Jehová. Unción que se te abre noche. Unción toca cada vida, Jehová. En el nombre de Jesús, Dios mío, te pedimos. Y amamos tanto, Señor. Tanto, Dios. Gracias, Señor. Y me tanto, noche, aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Jesus.
Prijs de naam van de Heer. Halleluja. Alaba el nombre del Señor. En vanavond eindigt hij bij deze activiteit. Hoy noche nos termina la actividad aquí. Maar we zullen blijven bidden voor deze buurt. Pero nos lo queda hacia oración de barrio aquí. Amen. We verkondigen het woord. Nos ta anunciar palabra. En het woord zal niet ledig terugkeren. Y la palabra no también back bashi. God zal zijn werk zeker doen. Dios lo hace su trabajo seguro que sí. En we willen de buren bedanken Y nos te agradecer vecina. dat zij ons hebben toegestaan. Kunang permitinos. Deze 2 dagen Pa 2 días nang het aquí. woord hier te verkondigen. Nos para anunciar la palabra. Dat zij hebben toegestaan Kunang permitir. dat dit geluid El sonido aquí. in hun huis mag binnenkomen. Por 30 de nang casa. We danken ook de buren Nos te agradecer vecina die nang bezorgd tambo. waren Kutaba ta preocupar. over onze veiligheid. De nos seguridad. En hebben de politie gestuurd. Halleluja. Amanda We Bolis. danken u daarvoor. Nos te llamamos En God zal je rijkelijk zegenen. Dios lo bendicionamos We danken ricamente. danken ook Andrea en Maximo. Y nos te agradecemos a Máximo, señor Máximo. En Andrea Y Andrea. dat ze hun huis er beschikbaar hebben gesteld. Kudanga habri, nanga ponen ang casa na disposición. Om het woord van God te verkondigen. Para anunciar la palabra de Dios. Nos maken we een spraak. Amen.